sowieso. Maar gewoon helemaal vol man broer, kijk dit ding. Net te gek, dat lacht man. Take me to America! Oh, wat een mooie strand daar broer. Oh shit. Dat is wel heel ver naar beneden. Oh, hey, broer. Kom eens springen. Hey, man, ben ik dood. Serieus? Ja, ik denk het wel. Let's jump, Kijk, let's jump down. Hoe snel valt mijn sigaret? Mooi mens. Jump! Where you from? Germany. Germany, Frans, Duits? Holland. Holland, oh, jullie zijn Nederlands. Ja, we hebben wel wat te zien toch aan die kutkoppen. Hey, rustig aan, we gaan op vakantie. Ah, waarom hebben ze dat gedaan? Dit is zo nasty. Zonde. Elektrisch. Goeie fietsen man, mooi man. Vet. Hey, maar eigenlijk moeten we hier ook al een duik nemen, of wat? Ja, natuurlijk gaan we naar de auto hier. Let's go to the beach, beach, let's go get away. Ja, hebben wij toegang? Hey, fijne dag hè. Hey. Albufeira, jongen! Kijk, hoi Paula! Hoi! Yo. Hoe is ie? We zijn nu aan het strand van... Ja, we hebben 3 uur gereden. We zijn nu net. Wat? Wat? Chipiona? En van Chipiona zijn we naar Portugal gereden. Albufeira. Lekker avonturen. Ik ben het einde van de week ben ik sowieso terug. En ja, sowieso moet ik dan wel terug naar Nederland. Ik moet volgende week sowieso aan het werk. Ik kan niet nog een week gaan skippen, dat kan ik niet maken. En dan heb je gewoon 4000 kilometer Nu met Bart gewoon. Gewoon lekker samen. We gaan gewoon rijden totdat we gaan slapen. Ja, weet ik. Maar we zijn nu, we waren eventjes bij, ja, Malaga. Geven ze bij. Tuurlijk niet, ik heb mijn vinger er toch overheen. Ik wou net zeggen man, kan ik het dom onder. Payment. Dus we zitten morgen in Marokko. Payment succesvol. We zitten morgen in Marokko. Awesome. Awesome. Hey, kijk, doe het niet.
Dit is best niet te filmen. Nee man, dat is boot denk ik of zo. Nee, welke boot? Nee, zo versieren ze nooit een lekkere kerel om erbij te liggen. Huh? Zo versieren die wijven nooit een lekkere kerel om erbij te liggen. Met een hondje. En een hondje is gewoon een zware kopblok. Misschien hebben ze die ook al gehaald daarom. Misschien ben je wie meer in hoor. Nee, hou eens vast. Maak nou eens foto's van mij dan. Ga hierop klimmen. Okay, let's take the off-road track. The off-road car is also there. Oh, die kunnen we wel pakken. So today I'm going to take you on an adventure on Albufeira beach with this idiot. Yeah, fuck you. Mongol. We're going to take the off-road track somewhere in the mountain. Dat moet je wel vinden hoor. I have no clue where I'm going, but we will find out. Tomorrow we will go to Tangier in Morocco, and we will find out what we can eat there. This guy is asking me if bamboo grows in Portugal. No, bamboo does not grow in Portugal, man. Okay, come on. This man is taking ages. Follow the shadow. Follow the shadow. Follow the shadow. Life is good. Sta je er nou nog steeds? Ja? Sta je er nou nog steeds? Waar? Daar oh. Ja, kom op, moet je schoenen aantrekken. Shit man. Run. Run, Forrest, run. What is this? I think this is a system for a rope to pull something up here. I don't know. I have no clue. So maybe there is something up on this mountain. Let's go up. Wat is dat? Your ugly head is there. Niks. Helemaal niks. Hitchhiking in Albufeira, who knows where we will strand. I think I need to jump down here. Something like that. This actually is a good spot to take a picture. So I'm gonna take a picture right there. I'm not gonna try and jump over there. But Wauw. Wauw. Wel mooi hoor dit. Huh? Wel zonder dat mensen dingen weggooien hier dan. Troep of zo. Zoals hier. Lege flessen water. yeah, I use this. Hier. Kijk So wat ze what weggooien. I don't understand, it's such a beautiful location that People do people throw their litter and trash away in the nature. that. Man, Fucked up. if you do that, I just have one question for you. What the hell is wrong with you, man? Ja. Why the hell do you do that? Hier, leeg plekje bier. Ik heb een beetje die aluminium verzamelen. Als ik zo'n foto's gemaakt had, moet je elke paar of niet? I claim I'm GoPro. Okay, so now I'm going to climb this myself. Literally feels like I'm on top of the world. Awesome, man. Life is good. Let's go down. Kijk, dit kan ik nog wel hebben. Hier en voor je oké. What?
Mieren, jongen. Kijk, dit is gewoon zijn hoofd. I've never seen such big ants before. He's gonna kill you. Okay, go, go, go. Run, Forrest, run. Hij is kankerboes. Hij was gelijk aanvallen. We've walked all the way to the top. Somewhere, I guess. Like this, you can see the whole beach. At least 10% of it. Anyways, we hitchhiked it. Was suerte. En ik heb een steen gepakt, man. My friend is collecting some rocks. Such an idiot. Ik kan tenminste zeggen, die komt uit Portugal, die heb ik daar gevonden. I think he's going to take the whole beach with him to his house. He's already collected like 20 pieces over the last 2 days. What do I say? 24 hours. Okay, let's go. Beach, let's go. Okay, bailar, bailar. Kijk, voor jou. Barbershop. What? Kijk wat hij allemaal van de grond afraadt. Chantal's barbershop. Do I look like I need a haircut? Do I need a haircut, guys? I will get a haircut tomorrow in Morocco. I will take you with me on an adventure inside Morocco. I do not know how to communicate with the Moroccans. I do know slight, just some words, but I will just why? I will just say ايوا كيفاش دراري يلا الستة صاحبي واحد So if they ask me what kind of cut do I want with my hair, I will just tell him one. Wahed is 1. Ja, dat zeg ik. I will just tell him one. Wahed, shoes. Hamza is 5. Asra is 10. So this guy does this Dutch idiot doesn't even know how to count to 10 in Moroccan. Wauw. What the broer. Broer. Luister, kijk naar rechts. Broer. Kijk naar rechts, kijk naar Hey rechts. broer. Kijk naar rechts. Broer. Hey broer. Ik ga bluff om die zwembad in te springen. Bluff om die zwembad in te springen. Gewoon erin te springen, pap. En dan weg? Ja, en dan weg. Bluff. Ik bluff jou. Gaan we? Ja, bluff. Kom, alles van waar hier. Pleur ik hier neer. We springen er gewoon in. Ja, maar die man zit al na een maand te kijken. Ja, maakt niet uit. Maakt niet uit. So we want to take a dive in the pool, but there's an old man watching. We want to jump over the fence. En jump in the water. Kunnen we dan niet beter gewoon rustig over dit ding jumpen en rustig. Gewoon rustig lopen. We hoeven niet te rennen. We rustig en in één keer het laatste stukje met mijn sprint. Doe maar alvast uit. En mijn sokken. Die zou ik wel. Okay, so basically we're going to. Dit gaan we doen. Dat ding kan niet in het water, hè? Let's check if there's security. Dat ding kan niet in het water. Jawel. Is er sowieso wel water dicht? Moet er geen hoesje mee? Oké, is goed. Kom, dan is het helemaal aan. Ja, dan is het helemaal aan. Ik ga het echt flikken houden. Oké. Okay, we're gonna try and sneak in this Portuguese hotel. We worden toch wel weggestuurd. Ken ons het naar rotten. We pleuren gewoon. Ja, maar via welke kant is de vraag? Fuck it. Wait. 2, 3, 2, 1. Hey, die tas moet je niet hier laten staan, gek. Gek. En dan is hij weg, zo. Okay, we sneaked in the hotel. Now we're going. Kankergoed.
als je Ja. Ja, dat heb ik nog nooit eerder gedaan. Zwembad trekken. Oké. Wat is dat vogeltje? Hij moet pas hebben. Pas. Thank you. Okay, so. Drop jezelf wel op toch? So that was the free swimming pool inside Albufeira. There was a lot of old people around there, but Dat was echt een kankergoed idee. we've done it. Kijk, daar is die dinges. Waar we gegeten hebben. Dit was een goed idee.